Ik wil even met die filmpjes, even met jou. Nou, dat is weet je, programma, dat doe ik echt precies hetzelfde zo. Ja, echt heel herkenbaar dit. Op deze tweede paasdag hebben wij een clubgenoten special. Want in deze aflevering ga ik niet op pad met een bekende topsporter. Maar u kent mijn hoofdgast ongetwijfeld wel. Dit is de B1 van de hockeyclub Wageningen. Seizoen 93-94. Dit is Colette, zij was destijds de trainer. En nu verkoopt ze damesondermode, maar dan bij ouderen aan huis. Emily, zij is psychologe en doet straks een boekje open over de hockeyperiode van mijn hoofdgast. En dit is Bouwien, ze heeft net een kinderboek geschreven, Komt een dier bij de dokter. En dat speelt zich af in de Arnhemse dierentuin. Maar mijn hoofdgast is Willemijn Hubert. U ziet haar een paar keer per week het weerbericht presenteren op het NOS-journaal. Maar ze kon ook erg goed hockeyen hier in Wageningen. Straks ga ik met haar hockeyen, ik mag met haar mee naar de NOS-studio. En het hoogtepunt voor haar natuurlijk, de reunie. Enthousiast. Zij ging echt voor het hockey. Heel fanatiek op het veld. Kon ook goed chagrijnig worden als we hadden verloren. Fanatiek en heel sterk. Krachtig. Ja, gewoon een hele goede speler naar mijn idee. Op dat moment was ze nog echt heel erg op zichzelf gericht. Heel erg op het hockey gericht. Hockey was... Daarvoor ging ze echt naar het veld. Niet om met iedereen te spelen en gekke dingen te doen, maar echt voor het hockey. Dat was haar ding. Als ze bij haar langskwamen, dan was het fout, zeg maar. Maar meestal kwamen ze niet langs haar. Fanatiek, in ieder geval. En ook wel, misschien wel een tikkeltje serieuzer. Ook naast het hockeyveld. Op een gegeven moment zag ik op tv. Ik dacht, hé, dat is Willemijn, wat grappig. Dat vond ik hartstikke leuk. En grappig om haar na al die jaren weer te zien. En dan op televisie. Het scheelt, ja. Dat denk ik ook. Heb je dat van Ja, Willemijn, iedereen kent jou natuurlijk als weervrouw van het NOS-journaal. Maar je hebt hier in Wageningen ook behoorlijk fanatiek gehockeyd, hè? Ja, dit is ook echt mijn eigen clubje. Ja? Zo voelt het ook al dat ik de... Ik kom er natuurlijk niet zo vaak meer. Maar dit is gewoon mijn club. In Nederland is er maar één club voor mij en dat is Wageningen. Ja. Ja. En we gaan je straks weer samenbrengen met dit B1-team. Ja. 93-94, dus we gaan 20 jaar terug in de tijd. Jongen, wat voor een team was dit? Ik vond het een heel leuk team. Er zat mijn buurmeisje in, of mijn bijna buurmeisje. Er zaten heel veel meisjes van school in. Wel een ontzettend leuke coach, een lekkere giebel. Die echt ook heel erg bindend was, altijd leuke dingen deed. Dus heel leuk. En een goed niveau, toch? Ja, meisjes B1, ja, daar hebben we wel veel mee gehokt. We hebben niet te landelijk gespeeld. Tenminste, laat ik zo zeggen, dat kan ik niet herinneren. Maar het was geen slecht team, nee. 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 De club heeft een jubileumjaar. Ze bestaan 80 jaar. Mm-hmm. Feestje. Nou, dat feestje gaan wij straks ook even vieren. Samen met het team. Hoe vind je het om die meiden weer terug te zien? Leuk. Ik ben vooral heel nieuwsgierig wat er allemaal van ze geworden is. Want het merendeel, ik spreek er eentje nog heel regelmatig. Dat is echt een vriendinnetje van mij. En de rest spreek ik eigenlijk niet meer. Dus ik ben heel benieuwd. Het wordt één grote verrassing. Ja, heel erg. Laten we snel naar binnen gaan. Ja, ja, leuk. Okay. Ja. Willemijn Hubert wordt in 1978 in Vilnis geboren, maar vanwege het werk van haar vader groeit ze op in Indonesië en Portugal. Op haar 13e landt het gezin in Wageningen, waar Willemijn zich aanmeldt bij de Wageningse hockeyclub. Dat gaat voortvarend en op haar 17e debuteert ze er in het eerste. Hubert studeert meteorologie en luchtkwaliteit aan de Universiteit van Wageningen en vervolgt haar studie bij de Universiteit van Miami en het Meteorologisch Instituut van Australië. Terug in Nederland gaat ze voor Weer Online werken, dat mede is opgericht door Gerrit Hiemstra. Sinds 2010 presenteert Willemijn het weer bij de NOS. En als we dan kijken wat we kunnen verwachten voor de komende dagen, dan heb ik net iedereen gelukkig gemaakt die houdt van koel weer. En voor de komende dagen daarna, dan ga ik iedereen gelukkig maken die weer houdt van warm weer, want de temperatuur gaat aardig oplopen. Een paar jaar geleden maakt ze bij haar Wageningse clubje nog een korte hockey comeback.
Maar na 26 jaar fanatiek gespeeld te hebben, hangt ze haar hockeystick in de wilgen. We hebben 3 van jouw oude teammaatjes alvast opgezocht, Willemijn. En die filmpjes wil ik even samen met je bekijken. Het eerste gaat over jouw oude trainster Colette. Ja, leuk. Zij bezoekt oudere mensen aan huis. Mm-hmm. Heb je enig idee wat ze doet? Niet precies. Ik dacht dat zij iets ook met dieren deed. Dierentherapie inderdaad bij oudere mensen. Maar ook? Ja. Maar ook iets anders. Ik ben benieuwd. Even kijken. Ja. Ik ben benieuwd. Colette Pannemans woont in het Duitse Kleve. Ze combineert haar kantoorbaan met de verkoop van ondergoed en nachtkleding aan ouderen. Colette zoekt thuis een leuke collectie bij elkaar en gaat dan op pad. Oudere mensen die wat immobieler zijn, die vinden vooral ondermode kopen gedoe. Ja, als je met een rollator of zo loopt, gedoe om er te komen. Dan moet je zo'n pashokje in. Dan moet je eindeloos echt je spullen allemaal uit. En dan met een nachthemd gaat het nog wel vooral als ze BH's of zo nodig hebben. Alles uit in zo'n pashokje. Dan passen dan jonge mensen die je helemaal niet kent, die maar ongevraagd die dingen opentrekken. En ook een beetje staan van, kan het niet wat sneller? Ik merk gewoon dat ze dat vervelend vinden. Ik heb gehoord dat er steeds meer mensen zijn die het vervelend vinden. Door een kennis van mij die hier al een beetje mee begonnen was, heb ik dat over kunnen nemen. En heb ik gezegd van ja, weet je, lekker in je eigen huis op het moment dat het jou uitkomt, passen. En soms gaan mensen even naar hun slaapkamer, doen ze het gewoon helemaal in privé zelf. En soms hebben ze iets, nee, kun je me alsjeblieft helpen, want dichtmaken of kijken of het goed zit. Kun jij er een boterham aan verdienen? Nee, nog niet. Dat is natuurlijk wel de bedoeling. Het heeft ook te maken met hoeveel tijd kun je erin stoppen en hoe bekend word je. Ik merk wel, Petra is 1,5 jaar geleden begonnen. Het praat zich wel rond. Dat is die gleichje die doe in Weishast. Ja, in Hel. In, ja, ja, in de houtfarbe. Ja, houtfarbe, ja. Dat is die gleichje, maar dat is dan voor wenn du mal ein bisschen schicker bist. Ja, und war die andere, gefällt dir ja gut? Ja. So, ich habe gedacht, na, dann bringe ich die gleiche mit. Ja, das ist schön. Das ist, wenn das passt. Ja. Das müssen wir mal, das muss ich ja nun wirklich anziehen, ne? Ja. Das muss ja sitzen. Ja. Ja. Ja? Sitzt prima. Na. Okay, willst dann mal gucken? Ja, dann, na, dann. Komm mal gucken. Sitzt prima. Ja, sitzt prima, prima, ja. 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 Danke sehr. Bis nächstes Mal. Schöne Sommer. Ja, ja, denke ich. Ja. Tschüss. Als je nou een leuk setje zou moeten uitzoeken voor Willemijn, wat zou het dan worden? Nou, niks van wat ik nu bij me had, denk ik. Daar is je nog een beetje te jong voor. Maar we hebben straks, toen ik aan het inpakken was, dat een rooi setje gefilmd. Dat vind ik dan wel. En voor mij het idee, rood valt niet op onder wit, is wat ik geleerd heb. En dan, ik zie er al gewoon op tv witte blouse aan en dan weten dat ze dat rooi setje eronder heeft. Vind ik gewoon alleen al leuk. Oh, leuk. Ja? Ja, echt precies zoals ik bekende ook. Altijd in vergeintje, maar dus ook dat zorgende in zich. Oh, echt. Ik vind Co is echt een heerlijk mens. Ja, echt zo leuk. En is dat wat, het rode setje? Is het wat voor jou? Ja, ze de clubkleuren, hè? Mooi rood hier, dus dat heeft ze goed uitgekozen. En daar ga ik geen uitspraken over doen. Straks zit iedereen te kijken. Dus we moeten eigenlijk even een soort van seintje afspreken. Dat als je hem dan aantrekt, dat je even laat weten. Dan weet je dat ik een wit topje aan heb. Dan weet je dat die eronder zit. Goed. Nou, dan gaat het gebeuren, Willemijn. Ja. Nou is iedereen natuurlijk wel benieuwd hoe goed je kan hockeyen. Ja. Precies. Nou heb ik van Irene Hendricks, de gouden medaillewinnares, een beetje een strafcorner leren nemen. Wat was jouw specialiteit? Oh, nou geen strafcorners. Ik was echt verdedigend. Oké. Toch wel aardig. Ja, verdedigen. Ja. Nou ja. Dus dan mag jij aanvallen. Dan mag jij scoren bij mij. Oh jeetje. Zullen we anders gewoon eerst even een beetje warm kijken of het überhaupt kan. Stop het meer uit elkaar. Ja. Nou, dat ziet er goed uit bij jou. Ja, maar bij jou ook. Ha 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 ha!
je horen? Ik sta er klaar voor. Ja! Yeah! Ik mis je het eigenlijk wel eens, het hockey hier? Ja, ik heb het echt altijd onwijs leuk gevonden. En ik vind het heerlijk om buiten te zijn. Dat vind ik echt een enorm pre van hockey. Dat het eigenlijk altijd buiten is. Ja, in de winter een paar maanden zaalhockey. Trouwens ook een onwijs leuke sport, maar heel anders dan op het veld hier. Ik ben nu veel minder buiten, ook merk ik. Ja. En ik vind het gewoon lekker om mijn energie kwijt te kunnen. Om kaart over zo'n veld, achter zo'n balletje aan te rollen. En ik vind het team gebeuren heel erg leuk erbij. De eerste en de tweede helft. En daarna lekker met z'n allen binnen weer een drankje doen. Ik vind het zo, ja. Maar het was gewoon niet meer te combineren op een gegeven moment met mijn werken thuis. En woon ik ook niet meer bij Wageningen. Dus er werd gewoon te ver rijden. Dus ja, dan moet je op een gegeven moment stoppen. Want uiteindelijk heb je met dames 1 nog best wel een hoog niveau gehaald, overgangsklasse. Ja, inderdaad. 1 hoogste niveau van Nederland. Ja. Beetje de eerste divisie, zou ik maar zeggen, van de voetbal, maar dan in het hockey. Inderdaad. Hey! Groot gelijk! Maar hoe fanatiek was jij? Heel erg fanatiek. Ja? Ja, ik zei nooit, ik ben sowieso geen skier, maar ik ging ook niet in de hockeyperiodes op vakantie. Ik was er eigenlijk altijd en ik zou nooit, al had ik een etentje, ik plande alles om het hockey heen. Hockey was gewoon mijn leven, mijn hele sociale leven eigenlijk. Ik ben ook helemaal in het element van het veld, hè? Bedankt jongens, bedankt! Zo, dat doe je makkelijk zeg, hé! Alsnog! Want voor het werk van je vader ben je veel in het buitenland geweest. Grotendeels in het buitenland opgegroeid. Indonesië, Portugal. Heb je daar ook gehockeyd? Ja, ik ben in Indonesië begonnen. Ik ben verhuisd in Indonesië toen ik 4 was. En dan had je combinatie Jakarta, heette dat. Ik woon ook in Jakarta. Dat was dan de hockeyclub van Jakarta voor alle Nederlanders daar. Of tenminste in mijn beleving vooral Nederlanders. En het was echt een knollenveld. Stond op het gras tot aan je knieën hoog en dan moest je echt die bal zoeken. En volgens mijn pa stond ik meer zo naar de vliegtuigen te kijken die overvlogen dan dat ik een hockeyballetje sloeg. Maar goed, dat zijn toch leuke herinneringen. En daarna zijn we inderdaad naar Portugal verhuisd. Nou, wat ik me daar kan herinneren was dat 1 zandvlakte was. Echt alleen maar zand. Dus ook nooit zo'n mooi veldje. Dus als je daar viel, had je ook meteen je knieën open. En dus hier kwam je echt in de Valhalla. Ja, echt. Ja, ja, echt. Maar wat heeft je dat gebracht dat je als kind zo veel in het buitenland hebt gewoond? Ik vind het vooral leuk met andere culturen in aanraking te komen. Ik ben zelf ook buitenlander in een ander land dus geweest. En ik weet hoe mensen dan op je kunnen reageren. Dat het niet altijd even leuk is. Maar ik heb, naar mijn idee sta ik gewoon veel meer open voor veel meer verschillende culturen, dingen, persoonlijke dingetjes ook van mensen. Ja, echt een wereldburger geworden. Ja, ik voel me ook heel snel ergens thuis. Ja, want je bent later natuurlijk voor je studie ook naar Miami gegaan, Australië. Klopt. Ja, dat je zat erin. Doorgetrokken. Ja, ik heb ook heel bewust voor Wageningen toen van de universiteit gekozen. Omdat die echt ook stimuleerde dat hun studenten in het buitenland gingen studeren. Ja, dat trok mij natuurlijk met mijn achtergrond heel erg aan. Ik wilde heel graag naar het buitenland. En als ik nu de kans zou krijgen, zou ik best nog wel een paar jaar ergens in het buitenland willen wonen. Maar ik snap nu ook wel... Toen natuurlijk niet. Dan ging je lekker met je ouders mee, met alles geregeld. Maar nu zou ik het allemaal zelf moeten regelen. Ja. Dan moet je echt een goede baan daar hebben, want je moet wel overleven daar. Ja. En geld verdienen om ook leuke dingen te kunnen doen. Dus dat, en het weer presenteren in het Engels of Duits of wat dan ook, dat is misschien ook wel weer even wat anders. Nou, het Engels... Alhoewel, als je ergens in het zuiden zit, dan kan je wel altijd gewoon zeggen dat de zon schijnt. Zon is, de moeite zon, als je dat zeggen kan. Het tweede filmpje gaat over Emilie Egberts. Herinner je haar nog? Ja, ja. Wat was dat voor een meisje? Lang overwonen de ouders. En zij dus ook. En een van bij mij ook in de klas op school. Dus we hebben heel wat uurtjes samen doorgebracht. Met prachtige rode haren. Had ook enorm dikke bos haren. Altijd een lekker gezellige babbel. Ik had een leuk meisje. Fietste ook vaak samen naar de hockey. Ik woonde dan net in Wageningen Hoog. Dus dan pikte ik erop. En dan fietste we samen naar de club. Dus zowel op het hockeyveld dus als op school heel wat gezellige herinneringen. Ja. Ja, leuk. Ik ben heel benieuwd. Nou, ja, zullen we eens kijken wat ze te vertellen heeft over? Ja. Serieus, vond ik haar. Heel serieus. Uh,
gezellig. Hè, zoals altijd wel, ze legt met iedereen contact. Zit hier veel in? Denk ik wel. Zal ik hem even openmaken? Maar ook wel heel erg op zichzelf. Het is dus heel serieus. Ik had het idee dat ze met iedereen goed op kon schieten en contact legde. Maar ze was dan ook wel weer heel erg op zichzelf. Dus het was niet een meisje wat heel veel uitging. Ze was wel heel erg bezig met serieus bezig met school, hard werken. Sporten. Veel sporten volgens mij. Ja. Wat dacht je toen je haar het weer zag presenteren in het journaal? Nou, ik vind het super, super knap en gaaf dat ze het zover heeft geschopt dat ze het weer presenteert. Ik ben ook heel erg benieuwd wat verder van haar als persoon is geworden. Dus ik ben ook wel heel erg benieuwd wat voor persoon er achter de weervrouw schuilt. Dus ik ben heel nieuwsgierig. Emilie heeft met haar echtgenoot en zoon in Schotland gewoond. Een mooi avontuur dat volgde. Ja, het was geweldig. Heel gaaf land, prachtige natuur. De stad Glasgow was een hele gave stad met heel veel cultuur, historie. Ik vind sowieso, hou ik heel erg van reizen en van andere culturen. En niet alleen om er te reizen, maar ook om er te wonen. Om je weg er te vinden, je aan te passen. Is ze veranderd? Nee. Nee, nog steeds diezelfde rode haren natuurlijk. En dat vind ik echt heel mooi. En een hele gezicht en de gezichtsuitdrukking. Ze is natuurlijk wel... Ik bedoel, waren we toen 14 of zo. Dus ja, nu is het ook gewoon een volwassen meid geworden. Dus in die zin hoe ze ook dingen nu verwoordt... dat zou ze vroeger gewoon anders hebben. Ja, op je puber manieren. Dat klopt het zoals ze jou omschrijft? Ja. Nou, wat ik net al zei, mijn sociale leven speelde zich echt... vooral op de hockeyclub af. En ik had ook helemaal geen behoefte aan uitgaan of zo. Want hockey staat altijd wel bekend om de goede feestjes. Ja, voor jou was niet zo'n feestbeest? Nee, helemaal niet. Nee, ik vond het feestje wel leuk. Op een gegeven moment dacht ik, nou, ik heb gehad, ga lekker naar huis. voor mij was het echt dat sporten en lekker bezig zijn. En aan het eind van de dag of aan het eind van zo'n hockeydag voelen dat ik gewoon helemaal kapot ben. Maar vooral lichamelijk dan, door dat lekkere hollen. Dat vond ik het allerleukste. Dus misschien dit wel leuk. Dit is het presentatiesysteem. En ik heb nu het later journaal in gezet. Ik zou hem kunnen doen. Zo sta ik dan in de studio. En nu is mijn muis eigenlijk mijn hand op het scherm. En dan klik ik. Dan gaat dat draaien. En al die data. Dit is al gevuld. Ik heb er nu zelf nog niet naar gekeken. Maar dit zou ik dus zelf allemaal kunnen veranderen. Als ik denk van nou, het gaat helemaal niet in Groningen sneeuwen, maar in Maastricht. En in Groningen gaat juist regenen. Dan zou ik die druppeltjes en die sneeuwvlokjes omdraaien. De temperatuur gaan wijzigen. Dus zo kan ik dat hele systeem dan vullen. Groot! Ja, joekel hoor. Oh. Ja. En hier wordt dus het 6 uur onder andere uitgezonden. 8 uur jeugdjournaal. En dan zijn alle kleurtjes... anders. En dit is jouw plek? Dat is mijn scherm. Ja. Heb je dan ook een soort van... Moet je hier staan? Nee, helemaal niet. Ik kijk eigenlijk altijd... Ja, nu staat er geen foto voor, maar als er een foto voor staat... waar ik beter uitkom, want ik moet niet half voor een auto of een molen gaan staan of zo... dan zit iedereen te kijken achter me van waar staat ze nou voor? Dus dat wisselt een beetje. Ik begin meestal aan deze kant eigenlijk. En dan sta ik zo met de nieuwslezer... Zo, hè? Dan ben ik even Sascha de Boer. Ja. En zeg ik, we gaan naar het weer met Willemijn Hoever. Ja, precies. Willemijn, wat wordt het? Fantastisch weer is het vandaag. En dan staat hier de camera, die nu iets opzij is. En die, daar vertel ik dan in wat er qua weer gebeurt. Denk je nog wel eens terug aan je allereerste televisieoptreden? Ja, ik heb hem destijds wel teruggekeken. Want ik heb ook nog steeds trainingen. Ik heb logopedie nog, ik heb nog presentatietraining. Dus en het beste is om dan jezelf terug te kijken. En dan het weer, Willemijn Hoever. We hebben vandaag wat buien gehad. Was dat plaatselijk? Ja,
Dat klopt, dat was plaatselijk. En dat leverde ook mooie plaatjes op, zoals u net achter mij zag. Dat was in Deventer, waar de wolken vanuit het westen al dreigend aankwamen. Maar we gaan natuurlijk eerst naar Nederland of naar Europa toe. Het was prachtig weer in Europa, overwegend zonnig. En eigenlijk alleen uiteindelijk hier in Italië en ook op Sardinië wat pittige onweersbuien. De laatste tijd durf ik die toch niet meer terug te kijken. Dan denk ik, dat durf ik vast niet meer. Nee, nee. Want hoe stond je toen op die plek? Oh, ook vol enthousiasme, maar het was natuurlijk de allereerste keer. Ik had helemaal geen tv-ervaring. Dus in die zin wist ik helemaal niet wat me overkwam. En het moest ook echt heel erg snel. Binnen een week moest ik live, wat normaal niet gebeurt. Normaal... Echt? Binnen een week nadat je was uitgekozen, moest je gewoon op zender? Ja, dat was echt... Dat is heel eng. Ja. Dat ging echt heel hard. Dus ik heb een week voorbereiding gehad en toen was het, nou, doe maar. Maar het was zomervakantie en iedereen ging weg. Dus moest iemand voortbewaken en dat mocht ik toen doen. Ik heb geen autocue en dat zou ook helemaal niet werken eigenlijk. Want ik kijk naar de camera en dan kijk ik weer naar de kaart en dan kijk ik weer naar de camera. Dus dan zou ik zo dat helemaal kwijt zijn op de autocue. Ja. En daarbij, ik ben al vanaf 1 uur dus met dat weer bezig. Dat zit zo in me, dat kan ik dromen. Ja. Dus ik verzin eigenlijk gewoon ter plekke daar wat ik ga zeggen. En dan zijn de kaarten een beetje mijn leidraad in het verhaal. Dus het zal ook geen twee journaals achter elkaar precies dezelfde woorden zijn of zo. Want ja, ik doe het gewoon uit mijn hoofd. En de ene keer komt het er zo uit en de andere keer zo. Want bij tv komt natuurlijk ook uiterlijk om de hoek kijken. Ja. Nou, ik heb jou natuurlijk even gegoogeld. En dan kom je bijvoorbeeld ook op mokkels.nl. Ja, ik sta daar ook op, hoor. En dan wordt er natuurlijk ook over je uiterlijk gepraat. Hoe vond je dat? Dat in één keer ook een rol gaat spelen? Ja, ik vond het in het begin echt heel lastig. Niet leuk. En ik weet nog dat de persbericht eruit ging. En ik was op huwelijksreis in Australië, dus ik was niet eens hier. En er zat geen officiële persfoto nog bij. Want die kon ik dus niet maken, omdat ik gewoon weg was. En toen, blijkbaar hebben ze al andere fotootjes opgesnoerd. Eentje die op LinkedIn stond. En die werd ik ook zo op afgekraakt. Al meteen over mijn wenkbrauwen. En weet ik veel dat ik een of andere mannenkop had. En nou ja, ik was daarna ook zwanger. Dus ik werd natuurlijk ook wat groter. Dus dat was een zwangere zeekoe. En nou, ik heb van alles voorbij zien komen. En op een gegeven moment dacht ik, nou weet je jongens, zoek het maar lekker uit. Ja? Ik ben ik. En ik vind dat ik prima ben. En ik ben helemaal niet te dik. En wat zij allemaal vinden, ja. Kijk lekker zelf in de spiegel, denk ik dan. Je hebt nooit een moment gehad van, ik wil dit niet, ik wil terug. Nee, in de anonimiteit? Nee, helemaal niet. Nee, dat zou nooit... Nee, en ik word ook helemaal verder niet herkend op straat of nauwelijks herkend. Nee, helemaal niet. Dus dat, misschien nog niet, dat weet ik niet. Misschien doe ik het tekort wat dat betreft. Het laatste filmpje gaat over Boeing. Ze heeft net een kinderboek geschreven. Oh, dat vind ik ook echt wat voor Boeing. Ja? Ja. Misschien is het wel iets voor jouw zoontje. Ja. Kijk maar even mee. Dit is Boeing Jansen. Ze bezoekt met haar ouders en kinderen Burger Zoo. De dierentuin waar ze haar inspiratie op deed voor haar eerste kinderboek dat deze maand uitkomt. Boeing volgde enige tijd als redacteur van het blad Kids Week veearts Henk Lute van Burgers. Zijn enthousiasme deed de verhalen vanzelf opborrelen. Boeing kijkt er naar uit om hem weer terug te zien, maar wil toch eerst even langs haar lievelingsdieren, de apen. De gelijkenis met mensen is zo groot. Maar het leuke is dat ze zich niet zo netjes gedragen als wij, zeg maar. Dus ze doen wat jij ook soms wel zou willen doen, namelijk gewoon op je kop gaan hangen of veel het zo doen. Dat vind ik gewoon heel leuk. Ik kan er echt uren naar kijken, zeg maar. Mag niet altijd, want mijn zoontje vindt het niet de leukste dieren. Maar nee, ik vind het heel leuk. Een drol, juicht dokter Henk. Dat is goed nieuws. Hij doet een gek dansje. Bente en Bram staan giechelend naast hem. Dit kon wel eens een leuke zondag worden. Wat is het voor een veearts? Wat is het voor een dierenarts? Ja. Hoe zou je hem typeren als mens? Henk is heel, heel erg enthousiast. En heel vindingrijk, want je moet als dierenarts van dit soort wilde dieren moet je best wel origineel zijn en inventief. En dat vond ik heel grappig, want ja, hoe geef je een aap paracetamol? Het is niet van hier heb je een glaasje water, zeg maar, je moet echt iets verzinnen. Dus je moet gaan schieten of je moet dingen verzinnen of in hun eten doen. Of... Nou zie je hem straks. Ja. Hoe vind je dat? Dat vind ik wel leuk. Ik heb hem de hele tijd niet gezien, want voor die rubriek zag ik hem dus vrij regelmatig.
Maar ja, nu heb ik hem heet ook niet gezien. Dus eigenlijk voor het eerst sinds mijn boek klaar is. Dus ja, ik ben wel benieuwd. Kijk eens aan, wie hebben we daar? Aha, hallo. Dat is lang geleden. Hoi, heel goed. Leuk om je weer te zien. Ja, dat is leuk. Plas bloed, oké. Okay. En hij is, wat is het, 2,5, 3 jaar, dus hij begint te dekken. Oké, dat is een kleine puber. Dus hij denkt dat hij de man is. Dit is overigens de man, hè? Dit is de grote man. Deze is heel groot, is ook heel, heel vriendelijk. Dan weet je ook de naam even niet. Baldo? Baldo, nou bij deze. Wout en Daphne die gaan zorgen dat het mannetje niet meer bij het tochtige vrouwtje staat. Dat is even lastig, dus we moeten er wel straks even met z'n allen uit. Want het gaat soms nogal wel eens heftig. Omdat het van die lange, langpotige beesten zijn. Maar goed, daar zijn ze ervaren in. Dus dat is de behandeling. Niet spectaculair, maar wel heel nuttig. Ik vind het een goed plan, dokter. Nee, klaar. Top. Oh. Heel leuk ook. Ja? Ja. In mijn ogen was het altijd echt wel een heel populair meisje. En kon ook altijd makkelijk praten. En ik denk, als ik had moeten zeggen wat ze had geworden later, dan had ik dierenarts gezegd. Oh, hè? Ja. Niet dat ze boeken schrijft, maar wel dierenarts. Want om de een of andere reden, en ik kan niet iets precies zeggen waarom, maar staat me toch bij dat ze altijd wel iets met dieren had. Het ziet er gezellig uit, Willemijn. Ja. En ze zijn al aan het kwebbelen, dus ik weet niet hoe ik die aandacht... Ik denk dat het gillen wordt. Joehoe. Meiden! Joehoe. Hier is jullie oude teammaatje, Willemijn. Echt zo leuk! Ga naar ze toe. Ah, nou, echt. Oh, echt? Hallo dan. Ik vind het echt zo goed. Oh, ik verheug me al op het mooie rode setje van je. Ja, ik ben al helemaal ingelicht. Leuk. Samen. Oh, echt. Ja, het is leuk. Ja, leuk van jou. Ja, goed. En dat je een boekje hebt. Echt fantastisch. Ja. Ik heb allemaal inside info. Inside info. Ik kijk er al helemaal naar uit. Die ga ik kopen in de winkel straks. Hey, wie ben je? Ah, is een pink. Hier is allemaal zo niks veranderd. Nee, hè? Ja. Dat is gelukkig. Ja. Heb je me net gezien op de film? Ja, ja. Ja, ik vond dat je een hele goede omschrijving gaf. Oh, echt? Ja, echt. Kijk, okay, ik weet niet wat ze knip er geplakt hebben, maar jij hebt er dat schatje. Ik heb wel een beetje een tijd gelijk, hè? Ja, echt. Maar daar had je het net over, dat jij later was. Maar jij was al in BE, ja. Dacht ik. Ja. Ja. En deze hier is een kaart om binnen bij elkaar stil te krijgen. Komt niet heel veel uit. Ja, hallo! Ja, het werkt! Aandacht, volgens mij is het wel een mooi moment om even een toast uit te brengen. Toch? Yep, ja, ja. Dat gaat u kijken aan. Ja. Nou, waar toosten we op? Nou, op de... Ja, wat een mooi weer. Dat zou fijn zijn. Veel gezondheid en geluk en misschien ook nog wel hockeyplezier. Dat moet ik straks nog een beetje uithoren bij iedereen. En ik vind het... Ja. Nou, op een mooie leuk. Avond ook gewoon, ja. Toch? Helemaal gezellig. Heel leuk. Nou, ja. Haar uitgekozen. Niemand is echt veranderd, alleen... Ja, een beetje ouder geworden, maar eigenlijk we kennen elkaar toch wel redelijk goed. Zo, en dat is wel heel leuk om iedereen weer te zien. Dus kijken hoe dat toch allemaal bij elkaar komt. Hoe makkelijk en spontaan dat allemaal weer losloopt. Ik vind het echt heel leuk. Het is zo lachen om iedereen weer te zien. Echt, ja, je hebt elkaar 20 jaar niet gezien. Dat is echt zo lang geleden, maar niemand is veranderd. Het vooral weer met elkaar in contact komen en herinneringen ophalen en foto's bekijken van 20 jaar geleden, hoe je erbij zat. En je denkt, oké. Echt geen steek veranderd. Iedereen is hetzelfde. En je gaat eigenlijk bij wijze van spreken gewoon weer door alsof er die 20 jaar niet zijn verstreken. Dat is zo leuk. Hè? Ja. Meisjes! Ja. Wij willen heel graag deze foto van 20 jaar geleden nog een keer opnieuw maken. Dus ik wil jullie vragen om met me mee naar buiten te gaan. Naar de goal. En dan gaan we die overdoen. Maar als jij de aanvoerder was,
Dan heb ik een mooie taak voor jou. Oh, ja. Dan mag je ze even in de juiste volgorde neerzetten. Ik was niet zo'n goede aanvoerder hoor, dus weet wat je vraagt. Clubgenoten, zijn we er klaar voor? Ja! Dit is het moment, hè? 1, 2, 3! Tot zover deze speciale paasuitzending van Clubgenoten van Willemijn Hubert. Ik denk dat er nog wel een hockeyfeestje gaat komen. Dat wordt wel gezellig. Volgende week ga ik de golfbaan op met Floris de Vries. Floris die was als 14-jarige jongen echt de jongste speler ooit die meedeed aan de Dutch Open. En hij trainde op de Engelenburg in Brummen. Dus volgende week breng ik dat trainingsclubje weer bij elkaar. Golf! Hartstikke leuk. Nou, we gaan een biertje drinken hier. Ik zeg naar binnen, jongens. Het is heel warm hier. Niet zo. Steeds harder.